die van zijn milde hand de hele aard komt zegenen, laat armoed en gebrek zijn tere lijf bejegenen, omhelzen den nood, die al zijn woning geeft, ook om den mens bij mens hier hiergene plaats en heeft. Maar Jozef, voederheer, met het eeuwig licht beschonken, met wijsheid eeuwig pruid, het brandelijk beklonken, het grootste in het klein, en doen hen hoogste best te schuilen met een al bij dommer beesten nest. Daar is den hemel nu in ene stal gesloten, daar leidt den schepper zelfs van het eigen werk verstoten, van Israël onbekend, van Juda ongeacht, van Ezel en van Os als eigen heer betracht. De herders in het veld, die daar het vee bedwingen, ...aan horen in de nacht het nooit gehoorde zingen... ...van vrede op der aarde, die van goede wil. Bezien het klein groot kind, waarin het al staat stil. Bekommer hier dein ziel, o mens, nu hebt gij gevonden ...wat met het menselijk menswordlich is verbonden... ...dat nooit zijn ziel ontglis. Hier is zijn hemels brood. Hier is geboren zulks, dat vrijt voor het pijn en dood... Hier is den eigen stof in genade zelfs gewikkeld. Hier wordt ten Tiet door Tiet verrast en overschrikkeld. Van liefdesdragers liefde. Hier komt den hemel neer. Hier breekt Serpentens kop. Hier ziet gij uw Heer. Hier schijnt den hoogste licht. Hier is het hoogste wonder. Hier is dein zielens hulp. Hier is het meest bijzonder. Om u geworden, mens. Hier is wat al te gaar kan geven. Dat de mens verheugt in het nieuwe jaar.